Choma, ci sali koloni. Maar wacht eens, oh, je leest me zeker. Recht. Zijn er al die dingen? Christine, het je recht kan maar niet. Zeker bij jullie sessie. Luister, die story. Nee, die elke dag. Jullie zal, zoals een prammetjes al klinkt van die theater. Oh, zie, amper aan bombisa kunt. Tay misikan. Waar is haar naam qua? Lesa of wat? Zeg, misschien mag gekram. Die kan het kan maar oranje. Oranje eet gekom met die. Die kan het oranje eet gekom die. Moet niet lachen. Keer dat je hou op lachen. Dit kan maar te veel oranje. Het is oranje. Orange is geëet. Want ik kan ook niet met die kan in die straat wel lopen. Op die kan maar afwezen. Oh, jala mens. Gaan. Dat is zeker Jason nog. Net dat je wat ook kan. Ik wil ook niet zeggen. Hoe die kan oranje eet gekom. Oh, ha. Maar ik heb net voor de zeker gekomen. Ik heb niet gekomen omdat ik kom scanner wat. Nee, die andere meisje. Waar is die andere mooie meisje wat zo stil is, man. She's so cute and shy. Like, ze dat mooi lichaam met je. Ze is me zo vangen. Illustratie meisjes. Ze is me zo vangen. No, hoe ze moet haar baby shower. So kom ons gaan support radical toch. Ze moet reeds kan met haar getrouwde man gemaakt. I'm not gonna come to the baby shower. En nou is die andere ook heel laat dink. As mos nog zeker. So die praat voor alles gaat betaal. Die baby shower, alles. Die praat dingen zeker. So kom ons gaan support toch die kant. Want ons het toch altijd samen Amakoes gespeel. Vrijdag, laat ons frikos en drank gaan eet. Het is hele strijd nee. Ik is maar alright, my girl. En ik is mos nou baby mama number 4. Maar ik is die een wat van een serum geef. 7 maanden, maar die dokter het vir my gesê, like, as die kind so langer, like, klaar gemaak is, kan ek begin stoot. Like. Patty is die shit, my girl. Ja, jy kan drank, like, geniet jylle selfs. Maar ek is honger, ek kan nie so lang wag nie. Ons wag aan heel die dat die mense klas het afgedoen. Eto. Net ek goed kappel so. Aber ek goed kappel. Jennifer. Ik heb toch ook wat ik ga vertellen. Nou, kijk even mee. Snap je? Ik wil gewoon gaan support.